Oh my god! Jane! Doe alsjeblieft al die ding weg! Marie! Ja! En Laurie zijn de hooligirls. In dit seizoen strijden deze fearless chicks om een reis naar de stoerste stad op aarde. The city that dreams are made of. The concrete jungle. New York. Dit is Hooligirls. Hooligirls, hoe gaat het met jullie? Ja, gaat wel lekker. Ik hoop dat we de spirit erin houden. Ja, New York. Ja man. Ja, fucking dik. Jullie maken namelijk kans op 2 tickets. All inclusive naar New York, mits het mogelijk is met de maatregelen die op dit moment overal natuurlijk worden gehanteerd. Maar het lijkt me wel natuurlijk een enorme motivatie voor jullie. Echt waar? Ja, zeker. De challenge voor deze week heeft alles te maken met de brandweerwagen die achter jullie geparkeerd staat. Er ligt namelijk een sleutel verstopt in deze brandweerwagen. Jullie rijden richting het kanaal. Vervolgens koppel je de brandweerslang aan de pomp. Daarna moet je nog 2 brandweerslangen met een sproeikop vastkoppelen aan de pompwagen. Wassima legt de challenge uit en ik denk aan 2 dingen. Hoe? En hoe? Als de brandweerslangen zijn aangelegd, moet je op zoek gaan naar 10 kledingstukken die in het weiland verspreid zijn. Je moet zo snel mogelijk die 10 kledingstukken ophangen aan de waslijn. En de overige 2 hooligirls die staan klaar in brandweeroutfits om jou nat te spuiten en om de kleding van de wasrek af te spuiten. Moeten die andere meiden maar nat gaan spuiten terwijl ik de was ophang? Wie de fuck heeft dit bedacht? De hooligirl die als snelste de 10 kledingstukken weet op te hangen, die wint deze challenge. Marie, vandaag aan jou de eer om te beginnen. Oké, dan. Ik weet 100.000% zeker dat zo'n kutslang echt fucking pijn doet. Marie, ben je er klaar voor? Ja, zeker. Dan ga ik aftellen. 3, 2, 1, actie! De tijd gaat nu in. Dus als eerst ga je op zoek naar de sleutel. Ai. En de tijd tikt door, Ik ben aan het kutten en en ik kan wel kotsen van de spanning. Yes! Volgens mij heeft ze hem. Yes. Oké. Okay. Is dat ook? Ja. Ja toch! Ja, kom maar! Kom maar! Go, kom maar, tempo, je gaat lekker! En door, lekker bezig, kom maar! Aansluiten! Juist. Lekker Marie, lekker bezig! Ik had al van tevoren in de auto gekeken waar alle kleding lagen. En ik denk, ja oké, daar, in het hoekje, daar. Dat is zwaar, of niet? Ze spoot in mijn gezicht. Hè? Ja. Ik spoot op Jane per ongeluk. Nee joh! Ja. Nee joh! Ja! Wat heb je gedacht met je gezicht, joh? Oh. Kijk hier. Het is gewoon rood. Je bent echt een vechtvogel geworden, man. Vakka. Sorry, ik ben echt in shock. Je hoort toch op mij te spuiten? Ja, hallo. Weet je hoe fucking zwaar dit is? Nee. Ik ben helemaal kapot. Ik spuit Jane in de fucking nek. Lieve meiden, het is belangrijk om het gezicht niet te raken. Dit is per ongeluk dan gegaan. Kan gebeuren uiteraard, maar het is echt gevaarlijk. Dus let erop, de volgende is Jane. Jij bent de volgende? Ja, maar we moeten echt niet dichtbij. Het is echt gevaarlijk, man. Ik ging op een gegeven moment echt niet meer naar voren. Het is echt, ik doe dat echt niet. Nee. Jane, ben jij er klaar voor? Yes? Dan ga ik je niet langer in spanning houden. Ik ga aftellen in 3... 2, 1, let's go! De sleutel moet gevonden worden. Auto starten. Oh. Nee, ik zag joh! Ik zag hem al. Begin die auto te starten. Maar ja, hoe start je hem, hè? Ik weet niet uit welk jaar tot deze auto is, maar ik heb een automaat. En dit is ver voor mijn geboortejaar, volgens mij.
Ja, toch, kill. Gas, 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 gas. Naar voren, kom maar! Gas! Oh! Tempo, kom maar! Let's go, let's go, let's go! Op een gegeven moment moet ik twee van die slangen tillen. Thank God dat ik geen nagels heb dit keer, want het was zo zwaar. Oké, lekker, lekker, lekker. Hou die focus erin. Let's go, let's go, let's go. Janie gaat fucking snel, dus ik moet ervoor zorgen dat het misgaat. Ik moet de was eraf spuiten. Ga dichterbij, ga dichterbij. Go, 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 kom dichterbij, kom. Lekker, lekker, lekker. Houd tempo erin, lekker bezig. Je laat ons vallen, je laat ons vallen. Dus zij is was aan het ophangen en ik spuit andere kleding ervan af en alles vliegt in de rond. Ik denk, ja, dit moet ik doen. James! James! Wie mag zitten? Nee, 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 James, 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 James! Kijk uit voor oog! Het is klaar. Tijd gestopt! Ik ben super snel, maar een van die meiden die is dus vals aan het spelen. Want er is afgesproken niet in het gezicht. Dat is super gevaarlijk. En iemand van hun heeft in mijn gezicht gespoten. Expres. Fuck. Kijk, spuit in de lucht, spuit in de lucht, spuit in de lucht. Jane, Jane, Jane. Werd je oog geraakt? Kill, fuck aan met jou, man. Kijk hoor. I'm good. Hè? Doe eens je ogen open. Het voelt zeker alsof je haar in je ogen hebt of zo. Ja. You okay? Het is hier ook een beetje rood hoor. Om je oog dan, gelukkig. Ik heb zo recht in die straal. Lijp. Marie heeft dus gewoon expres in mijn gezicht gespoten. Ik was van mening dit seizoen eerlijk te spelen. Maar zijn we vals spelen? Well, guess what? Ik ga jou kapot maken. Laurie, je bent de allerlaatste van vandaag. Je vindt het spannend? Ja, man. Het is niet niks. Maar we gaan ervoor. Oké, okay, ja. Ik ga aftellen. 3, 2, 1. Let's go. Okay. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Oh, je gaat op zoek in... Oh, ik zie al wat je doet. De hoekjes, de hoekjes. Oké. Is dit een zetel? Nee. Ja, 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 ja. Oké. Okay. Oh my god, die moet ik schakelen. Oké, okay, ja. Een knop. Nee. Hopper. Is dit wel die sleutel ook? Heb ik eindelijk die kutsleutel gevonden? Zitten er 3 sleutels aan? Oké, okay, dus de ene sleutel past, maar de andere sleutel past ook. En dan zie ik een knopje, maar ik zie meerdere knopjes. Wat is dit voor oude kutauto? Ik snap er helemaal niks van. Kom op, Laurie, de tijd tikt door. Ja, dat snap ik, maar ja. Oh! Ja, toch? Het is gewoon die knop. Gassen, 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 gassen. Nee, gas, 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 gas. Rechts, rechts, rechts. Yes. Nee, ja, die. En dan één, is er één, is er één. Oh my god. Ga je het maken of niet? Ja, maar niet in het ding. Ja toch, go! Kom maar! Kom, kom, kom! Oh my god! Oh, oh, oh. Nee, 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 nee. Ik wil gewoon even doorrijden. Oké, okay, stop. Uit. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Eruit, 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 eruit. Yes! En de tijd tikt door, Laurie. Kom maar! Kijk uit voor je enkels. Lappie. Goed uitrollen, goed uitrollen. Oh mijn god, ik ben helemaal weer verslag. Kom maar, Laurie. Yes. Hij is nog niet uitgerold en hij zit niet vast. Ja, ik wil het alleen even een tipje geven. Ja, dankjewel, maar ik ben het bezig. Ja. Tik, tak, tik, tak. Ik probeer 1 slang mee te nemen en dan ben ik blij, probeer ik het te koppelen. Marie, Laurie, hij zit niet goed vast. Fuck you, Marie. Juist, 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 juist. Hoppakee. Lekker, Laurie. Kom maar. Houd tempo erin. Die zit ja, los. Ik ben nog bezig. Die zit los. Houd tempo erin. Lekker bezig, Laurie. Lekker bezig. Laurie, hij zit niet weer goed vastgekoppeld. Fuck jou. Tweede keer, Marie. Laat me met rust. Ik snap er helemaal niks van. Kom maar. Tempo. Kom maar. Kom maar. Laurie, Marie. Kom maar, kom maar, kom maar.
Met Laurie ga ik gewoon het zelf doen. Ik ga weer kleding eraf spuiten als hij bezig is met andere kleding. Niet op haar gezicht! Dat doe ik niet! En toen ging ik per ongeluk met mijn spuit op de grond en ik zie allemaal modder naar boven komen. En ik denk, hey. Hang ze een paar deze kant op en dan ben je klaar. Stop dit thuis. Geef haar even een moment. Om heel eerlijk te zijn, die voor jou was wel echt een What happened? Ja, ik vond, maar dat is het ook, weet je. Ik vind het gewoon niet eerlijk. What's up? Ik heb er fucking dichtbij hun staan. Ze staan, ze zijn iets dichterbij gekomen. Ja, nee, ja. Maar dat betekende niet dat dat bij Marie anders had gemoeten of wat dan ook. Jullie moesten, ik was jullie echt aan het coachen om dichterbij te gaan. Anders stonden jullie nog steeds verder af. Ik zie nu waas met één hoog. Ja, ik dacht als ik op de grond spuit, dan komt dat omhoog. Oh, het was echt tactiek? Ja. Oké. Marie, onze fucking duivelin, die spuit vol naar de grond, waardoor al die modder in mijn ogen komt. Ja, ik dacht ik mag niet in haar gezicht spuiten. Dus jij dacht via de grond in haar gezicht? Ja. Eigenlijk wel, ja. Via een omweg toch in haar gezicht? Ja, ik heb een omweggetje gevonden in de reglementen en ik heb niet vals gespeeld, maar... Oh my god, ik dacht ik ga dit zo eerlijk spelen, wat gebeurt hier allemaal? Het is toch niet oneerlijk? Janie zegt dat ik aan het vals spelen ben, maar ze was net zo hard met me aan het meelachen en doen wat ik aan het doen was, want Jane doet dat altijd. Wat ik doe, doet Jane natuurlijk ook. Ja, wat wil je dat ik nu zeg? Wat wil je nu dat ik nu doe? Sorry zeggen of... Nee, zeker niet. Maar dat wil ik zeggen, ik had niet van jou verwacht dat jij het zo zou spelen. Maar je hebt niks verkeerd gedaan. Nee, ja, maar ik wist niet dat het zo pijn zou doen. Ik weet niet of het pijn doet of wat dan ook. Ik denk, je ziet gewoon minder zo door modder inderdaad in je gezicht. Sorry als het pijn doet, maar... Ja, dit is niet per ongeluk. Dit is gewoon iemand blind willen maken voor een ticket New York. Ga je zo ver, girl? Heftig hoor. En dan is het tijd voor de uitslag. Jullie hebben het ontzettend koud. Ja, zag het wel. Staat te trillen op jullie benen, dus ik ga het kort houden. Het scheelt oprecht heel weinig. Het gaat echt om de secondes. Nummer 3 is er geëindigd met 7 minuten en 10 seconden. En dat is... Laurie. Ja, verbaast me niks. Nee? Nee. Nou ja, het is natuurlijk de bedoeling dat we elkaar moeilijk maken, maar ik heb wel het gevoel dat het mij iets moeilijker werd gemaakt. Nummer 2 is geëindigd met 6 minuten en 50 seconden. Op nummer 1, met 6 minuten en 19 seconden, is geëindigd Marie. Yes! Ja, kom op, wees een beetje blij voor dit mens, hè? Gefeliciteerd. Dankjewel. Ik voel een boze vibe om me heen, maar toch ben ik blij. Stapje dichter bij New York, toch? Ja, we gaan dit seizoen zo spelen, dus let's go for it. Hoe is dat? Nee, ik dacht, we gaan dit seizoen... Het komt heel raar uit mijn mond, ik weet het. Maar ik dacht, we gaan gewoon eerlijk, eervol spelen. Is het niet eerlijk gegaan dan? Ja, ik vind dat wij eerlijk tegenover Laurie, nee. Vind ik niet eerlijk. Jane is gewoon jaloers dat ik nu 2 punten heb. Als er iets tegenover staat, dan draait zij om. Eerste seizoen was zij fierce. Tweede seizoen was zij fierce. Toen er niks tegenover stond, was ze opeens helemaal lief, lief, lief. Dus je moet nu niet naar mij toe komen dat ze geen bitch is. Ik denk dat de toon zeker is gezet. No mercy. Dan gaan we het gewoon weer op de oude manier spelen. Dat is ook wat ik had verwacht van jou. Ik kijk al uit naar de volgende aflevering samen met jullie. Ik verwacht heel veel vuur en spanning. Nou, die komt er zeker. Die komt er zeker. Ben je ook benieuwd? Laat het dan zeker even weten hieronder in de comments. En laat ook vooral weten welk team jij support. Is dat team Laurie? Is dat team Marie? Of is dat team Jane? En laat ook even weten welke extreme challenges jij terugziet. Ik ben heel erg benieuwd. Vergeet niet om te abonneren. Vergeet ook niet om een blauw duimpje omhoog te doen. En ik zie jou heel snel weer samen met de Hoolie Girls. Tot dan. Ciao! Oh my god! Oh my god. Dit is... Caramel kutzooi!